De vrouw ziet op peersgemenje maar haar gezin in de tuin doet ze niet een klap in haar borst vielde. Ze zegt voor daarna dat ze verwoning zie. Na onderzoek die blijkt dat een 28-jarige buurtbewoner sketten hier op zijn eigen hiem. Die man jouwt daarvan, ik ga inderdaad wapen. Ik had de familie 3 keer met sketten. 1 keer op een blok hout en 2 keer op vogels in de loft. Dus ja, daar hebben we de munitie die we in beslag namen, hebben we vergeleken met de kogel die de vrouw in haar borst had. Dan konden we nog gewoon van de röntgenfoto die de ziekenhuis maken, konden we dat zien. En dan bleek dat die munitie erin kwam. Op het moment van schieten stier de schutter op goed 900 meter afstand van het huis van het slachtoffer. En hier dus net in de gaten wat er dienen hier. Het is verschrikkelijk van de K. Die hier nooit verwachten dat als je samen roem te winnen en je zitten, dat je buurvrouw verwoont. Dus ik bedoel, dat is heel bijzonder. En deze mensen winnen erg van slag. Ze hebben juist ongelukkig weer mogen praten en ze het uitlezen kunnen. Nou, we hopen dat het een plakje krijgt. De schutter, liek goed als de man van waar het wapen is, binnen aanhouden voor onder orde voor wapenbezit. De belutsenen hadden even de politie een soort gelok gehad. Hier deze kogel vitale delen redt, of haar holle of haar hart, dan hier dit vertaalwezen kan. Zie je het daar dichtbij? Ja, zit er net zo 4 vrouwen per röntgenfoto. Er zit een paar centimeter boven het hart.